Met Henny de Heks en de kat Helmer. Verteld door Maria Nasveld, Lucie de Lange en Alfred van den Heuvel. Henny woonde in een zwart huis met haar kat Helmer. Die was ook zwart. En dat was nou juist zo vervelend. Sloddervos. Overal in huis heb ik toverstokjes laten slingeren. Als jij er eentje te pakken krijgt, heb je toverkracht. Kijk uit voor mijn tovertorren. Ik hoop maar dat je niet bang bent voor spinnen. Laat maar zien wat voor kattenkwaad je allemaal kunt uithalen. Wow. Als je op de foto van Henny klikt, neemt ze haar toverstokje terug. Als je terug wilt naar het begin, klik dan op het schilderij van Henny's huis of druk op de spatiebalk. Heksenspul. Met Henny de Heks en de kat Helmer. Door Corky Pol en Valerie Thomas. Verteld door Maria Nasveld. Henny de Heks woonde in een zwart huis in het bos. Het huis was zwart van buiten en zwart van binnen. De vloerkleden waren zwart. De stoelen waren zwart. Het bed was zwart met zwarte lakens en zwarte dekens. Zelfs het bad was zwart. Henny woonde in een zwart huis samen met haar kat Helmer. Die was ook zwart. En dat was nou juist zo vervelend. Als Helmer op een stoel zat met zijn ogen open, dan kon Henny hem zien. Tenminste, dan kon ze zijn ogen zien. Maar als Helmer zijn ogen dicht deed en ging slapen, dan kon Henny hem niet zien. Dus dan ging ze bovenop hem zitten. Als Helmer op het tapijt zat met zijn ogen open, dan kon Henny hem zien. Tenminste, dan kon ze zijn ogen zien. Maar als Helmer zijn ogen dicht deed en ging slapen, dan kon Henny hem niet zien. Dus dan struikelde ze over hem. Op een dag was Henny weer eens gevallen. En nou ga ik er iets aan doen, dacht ze. Ze pakte haar toverstokje, zwaaide ermee en abacadabra. Helmer was geen zwarte kat meer. Hij was nu felgroen. Als Helmer nu op een stoel lag te slapen, kon Henny hem zien. Als Helmer op de grond lag te slapen, kon Henny hem ook zien. En ze kon hem zien als hij op het bed lag te slapen. Maar Helmer mocht helemaal niet op het bed slapen. Dus Henny deed hem naar buiten. Naar buiten op het gras. Toen Helmer buiten zat op het gras, kon Henny hem niet zien. Zelfs al had hij zijn ogen wagenwijd open. Henny kwam naar buiten gerend, ze struikelde over Helmer, ging drie keer over de kop en kwam in een rozenstruik terecht. Henny was woedend. Ze pakte haar toverstokje, zwaaide er vijf keer mee in het rond en toen
Abracadabra. Helmer had een rood hoofd, een geel lijf, een roze staart, een blauwe snor en 4 paarse poten. Maar zijn ogen waren nog steeds groen. Nu kon Henny Helmer overal zien. Als hij op een stoel zat, als hij op het tapijt lag, als hij door het gras sloop en zelfs als hij boven in de hoogste boom klom om zich te verstoppen. Hij wist dat hij er bespottelijk uitzag. Zelfs de vogels lachten hem uit. Wat was die Helmer zielig, zeg. Hij bleef boven in de boom zitten, de hele dag en de hele nacht. De volgende ochtend was Helmer nog steeds in de boom. Henny maakte zich zorgen. Ze hield van Helmer en ze wilde niet dat hij zielig was. Henny kreeg een idee. Ze zwaaide met haar toverstokje en abacadabra, Helmer was weer een zwarte kat. Snorrend van geluk kwam hij uit de boom. Toen zwaaide Henny nog eens met haar stokje. En nog eens en nog eens. In plaats van een zwart huis had ze nu een geel huis. Met een rood dak en een rode deur. De stoelen waren wit met rode en witte kussens. Het tapijt was groen met roze rozen. Het bed was blauw met roze en witte lakens en roze dekens. Het bad was schitterend wit. Sindsdien kan Henny Helmer zien, waar die ook zit. Helmer!
Muziek zouden we hier al kunnen gebruiken. Ik vind het hier anders maar akelig stil. Als ze maar van mijn trompetje afbleven. Zeg, maken jullie er hier geen puinhoop van? Een beetje muziek zouden we hier al kunnen gebruiken. Als de zon komt, dan moet ik weer weg. Wat een pech zeg, oh wat een pech. Ik ben een stopcontactje. Ik maak iedereen blij. Ik geef licht, ik geef warmte. Steek maar een stekker in mij. Ik zit borden vol spanning. Die spanning wil ik graag kwijt. Ik ben het grote wonder van de elektriciteit. Ik ben ook het gevaarlijkst van heel dit rommelhok. Pas maar op of ik geef je een enorme schok. Deze man zit vol tot aan het randje. Oh, we snakken naar een beetje water. Wij zijn bang
voor die dikke kater. Ik ben blij dat ik een pompoen ben. P-O-M-P-O-E-N. Al dat jachten en jagen is niks voor mij. Ik ben blij dat ik een pompoen ben. P-O-M-P-O-E-N. Wat zal ik later worden? Wat zal ik zijn? Ik kan goed een lamp zijn. Geef ik lekker licht. Je ligt in een deuk, want ik ben een heel leuk gezicht. Ik hield van jou en jij hield van mij. Maar net op dat moment kwam er een ooievaar voorbij. Die nam jou in zijn snavel en hij vloog met je heen. Nu huil ik dikke tranen, want ik ben weer alleen. Welkom in de maneschijn. Leuk dat jullie weer eens bij me zijn. Oh.
Denk erom, Helmer. Alleen ik mag met dat toverstokje spelen. Ik denk wel eens, wat gebeurt hier toch allemaal? Thank you.
Spel spelen? Klik dan maar op een van de 6 deurpanelen. Dan zie je een schaduw. Zoek nu met je toverstokje naar een voorwerp dat dezelfde vorm heeft. Schiet maar op, Anne. Ugh.
Als je iets uit het toverboek wil maken, klik dan op het toverstokje. Kies de juiste spulletjes en doe ze in de pan. Klaar? Klik dan op het deksel. Wil je een toverspreuk horen, klik dan midden op het boek. Wil je naar een andere toverspreuk, klik dan op de zijkant van het boek. Maak van een kikker een prins, dat gaat zo ongeveer. Je neemt een ietsiepietsie peer. Wat slangenolie in de pot. En dan daarbij een drakenbot. Nu nog het oog van een salamander. En je hebt een prins mooi als geen ander. Karingos kapoes kapongo! Deze liefdesdrank kan niet mislukken. Een veer van een tweekoppige duif moet je plukken. Wat stinkt dier zweet en even later nog een beetje bloemenwater. Tot slot een octopussenpoot. Hiervan wordt de liefde groot. Je bent leuk en lief en schattig, maar wel een beetje klein. Dat ziet er beter uit. Wat een enige vleugeltjes heb je. Een stem zingt zuiver, schoon en fraai, met vleugelglans van een zwarte kraai. Een leeuwerik tong en dan ook nog een slakje in de pan. Tot slot kameleon zijn staart en de stem zingt ongeëvenaard. Een monstertje ligt zich aan te stellen. Hoe dat gaat, ik zal het je vertellen. Haal uit het spinnenweb een spruit. Doe daarbij wat lama-geluid. Nu extra koken, heet en vlug. En het monster ligt spartelend op zijn rug.
Jaag de Brazilia-springer op de vlucht. Dat gaat zo, je neemt wat sterrenlucht. Daar ben je het piepen van een rat. Dan de maan van Henny's hoed. Zo, dat is dat. Pluk nog een snorhaar bij Helmers oor en het rare beestje vliegt er vandoor. Uh-oh.